Ja, ik kreeg net van Bart dat er ben je vuurmeesters in Ljout. Je bent zo je vuur. Je bent hier 3 dagen, begreep ik. Van Tongensje, Vreed, Zaterdag. Het is nou Vreed. We zullen zien op Oordehouw. Op wie de Oordehouw, op het Oordehouwster Tjerkhouw. We zijn hier al vuur, joh. Ja, het is vol vuur. Geweldig. Maar ze zijn, jongen, wat wil je hier? De baan hier al hier ook wel. Zijn. Achtergrondje, alweer vuur. Dat zijn de vuurmeesters, hè? Het zit nou heel dichtbij, maar het ziet er echt wel heel vet uit. Dus dan. Zal ik bij de Oordehouw hier. Dik vuur erbij. Lekker warm, al je meester eromheen. Zus maar, jongen. Vuur, jongen, doe ik al je meester. Ik dacht, ik gewoon een ding in een vuur of zo, maar ik denk gewoon een stuk hout die gewoon echt opbranden. En ja, ze het gewoon gecontroleerd uitbranden, echt vuurmeesters. Denk ik, toch? Toch wel, nee? Vuurmeesters. Maar zag ik in de gracht naar zijn vuur niet, dit zijn Belgen. Dit zijn Belgische vuurmeesters. Volgens mij hebben we net zo'n hele pet op van de Belgen, dan houden we de grap erom, maar ik hoop het zit een beetje beter van, man. Zo mooi wat. Al dat vuur hier, prachtig man. Ik hoop er niet iets gedaan. Ja, echt geweldig. Saai, hè? Ja. Gouden plaatsje. Gouden plaatsje, maar zo zien we. Zo niks, maar het is niet. Ja. Iemand tegenpil, maar het is nooit af voor de hele dag. Het is ongelooflijk, misschien. Hier lens wat meer stabiliteit, jongen, weet je wat ik leren. Geweldig.